Ja. Kees? Hij glimt in ieder geval. Nee, er zit er nog in. Dat zijn wel originele, maar dat is ook Laat hem doorsnijden. Oh, dat heb jij hem ook. Deze was fijn. Niet. Dankjewel. Wanneer is die? Ga weg joh. Nee, het is wel. Kun je lekker hangen? Ja. Als je leert. Een stuk beter hoor. Er zit tussen de L8 en L4 in. En dat is Tom. In de houding. Hey Tom. In de houding. Denk je dat het Nee, voor Tom, klaar, hij maar... Wat? Denk je dat het voor klaar, alleen wordt Ja. het lijmklem hebben om hem vast te zetten. Ja, hij moet. Ik bedoel, ze moeten toch niet zo blijven liggen, want ze moeten toch even. Maar je kunt hem ook plat krijgen. Maar dan wel full HD. Oh, dat zijn